En alle boerenmeisjes, die vielen op hun gat. Het regent, de pannetjes worden nat. En alle boerenmeisjes, die vielen op hun gat. Geen respons. Oeh, wat heb je mooie haren. Wat heb je mooie haren. Ja. Oh, Alexandra vond hem ook wel groot geworden, hè? Ja. Ja, ben jij een grote jongen? Martin, wat zei kan koe? Wat zei kan schappie? Wat zei kan slang? Wat zei kan paard? Wat zei kan konijntje? Goed zo. Wat zei papa? Wat zei Martin? Wat zei oma? Oma hoesten. Oma hoesten. Wat zei oma? Goed zo. Wat zei oom Michiel? Goed zo. Waar zijn je oren? Goed zo. Waar is Martins neus? Waar is jouw neus? Hey. Martins neus? Hey, Martin. Waar is Martins neus? Neusie. Nou. Distracted. Ja hoor. Martin, anak ko, sexy girls. Waar is Martins neus? Nee. Waar is Martins mond? Dat is... Oh, itchy. Rubbing your eyes, Jokie. Oh, dat is Goed mond. zo. Goed zo. Waar is jouw neus? Ja. Oh, papakel. Sige na.